Ik ben wat monsters aan het nemen. Voor het koken en bakken. Pak ik er 2 voor de friet. En eventueel chips. Die haal ik uit dezelfde aardappelen. En 3 voor het koken. Zet ik er een nummertje op. Die gebruik ik straks meteen weer als etiket tijdens het koken. Na het schillen pak ik een plakje eraf. Dan pak ik nog 10 knollen om blauw te schudden. Om de gevoeligheid voor beschadiging en blauw te bepalen. En dan snij ik er nog een paar. Kijken of ze gebreken hebben. Nou denk je, misschien had het meteen gedaan toen ze hier op tafel stonden. Ik wil eigenlijk eerst een algemeen beeld hebben van alles wat ik heb. En dan heb ik ook alle standaardresten gezien. En dan bepaal ik nu nog of ik er nu nog alsnog weggooi. Die ik in eerste instantie aangehouden had. Dit blijft er dan voorlopig over. Dan heb ik hier zo de kookmonsters liggen. Er komt nog wat bij. Dit zijn alleen de derdejaars en ouderen. En wat voor de friet en eventueel chips. En dan monsters voor het stootblauw. Ik ben aan het blauw schudden. Dat doe ik in de betonmolen. Een beetje extreem misschien. En dan haal ik naast het blauw meteen de gevoeligheid voor beschadiging eruit. Ik doe er een minuut in. Dat is best lang. Erbij, daar markeert bijna niks aan. Er zitten wel wat nageltjes in, wat beschadiging betreft. Dat valt allemaal wel mee. Andere zijn meer beschadigd, zoals je hier kan zien. Nu is het even afwachten hoe dat weer heelt. Sommige wat erger, andere dan zie je over een paar weken niks meer van. Een heel eenvoudige proef. Dit is mijn proef op blauwgevoeligheid en op beschadiging. Ik heb ze eerst een minuut in de betonmolen gehad. En nu zijn we een dag of 4, 5 later. En nu kijk ik of er blauw in zit. En of ze veel beschadigd zijn. Sommige kunnen er gewoon tegen. Een minuut in de betonmolen. Hier markeert niks aan. Allemaal vrij van blauw.
Meestal doe ik alleen even een paar streken over de kopeind en over het naveleind. Dan heb ik het meeste blauw wel te pakken. Vaak zit het meeste blauw aan het naveleind. En dan deel ik ze in 4 groepen. Vrij, licht, matig en zwaar. En dan telt de licht mee voor 1, de matig voor 2 en de zwaar voor 3. En dan met een formuletje, dan komt er een blauw cijfer uit. Dat gaat van 0 tot 50. 0 is compleet vrij en 50 is heel erg zwaar blauw. En dan snij ik ze nog even om te kijken of er soms interne gebreken in zitten. En als er blauw in zit, dan kan ik ook zien hoe diep dat het blauw erin gaat. Deze is best gehavend. Beschadigd op het schil. Door het blauw schudden. Dus die geef ik dan een 5 voor beschadiging. Maar beschadiging staat los van blauwgevoeligheid. Eén knol met lichte blauwe schijnselen. Nu heb ik er vorig jaar een paar aangehouden. Er waren kruisingen met een zetmeelaardappel. En zetmeelaardappels, daar is een beetje minder opgelet met blauwgevoeligheid. Ook natuurlijk hoog droog stofgehalte, daardoor zijn ze ook meer gevoelig. Maar die kruising heb ik gemaakt om wat resistenties naar binnen te halen. Maar nou vorig jaar een beetje tegen beta in, heb ik er toch een aantal aangehouden. Er zal niet rechtstreeks naar een ras komen. Dus ik zal ze nog een keer terug moeten kruisen. Het was vorig jaar dus slecht. Het is nu weer niks. Ja, of ik daar dan verder mee moet gaan, begin ik wel mijn twijfels over te krijgen. Maar de resistenties overerven, dat ging redelijk goed. Kijk, hier word je natuurlijk niet helemaal blij van. Allemaal heel erg blauw. Het gaat er ook nog best diep in. Deze was vorig jaar nog slechter. De proef is geslaagd. Maar over die aardappel moet men niet te veel hebben. Zit er ook heel erg diep in. Je gooit ze in de praktijk natuurlijk niet in de betonmolen. Dat geeft behoorlijk een indicatie. Kan wel blijven schillen. Gaat heel diep naar binnen.
Dit is meer het beeld van eentje die matig is met blauwgevoeligheid. Dan heb ik hier de knollen, die zijn vrij van blauw. Deze heb ik lichtblauw, lichte aantasting. Hier matig. En hier zwaar. Dus dit gaat keer 3, dit gaat keer 2, dit gaat keer 1. En dan met een formuletje komt er een eindcijfer uit voor blauwgevoeligheid. Gelukkig is het merendeel gewoon goed. Er zit wel eens een blauw plekje op, maar niet ernstig. Maar er zijn ook bestaande rassen. Die zouden bij mij de eindstreep niet halen. Dus zeg maar of ik het aan goed doe. De rassen hebben toch hun bestaansrecht. Maar we willen natuurlijk iedere keer verbetering. En zo heeft iedereen een beetje zijn eigen manier. Officieel doe je dit op een schuttafel. Dan krijg je het wel minder hard van langs. Ik heb hier de innovator. Er zit al redelijk groeien bij. Maar dit zit er ook tussen. Bedankt voor het kijken.